heel zielig vogeltje, want hij mist een pootje en hij hinkelt gewoon nog door. Kijk maar. Wacht, daar is hij weg. Daar is hij. Hij hinkelt de hele tijd maar heen en weer. Op zoek naar eten. Ik vraag me af of hij nog wel kan vliegen, maar... Ik kan hem niet vangen, want het kan alleen vederen natuurlijk. Het is een beetje een manke vogel. Met die manke pootje. Echt zielig.